De Nationale Stichting voor Blinden en Slechtzienden in Suriname, NSBS, vraagt aandacht voor de situatie van haar doelgroep. Zo is er in dat kader vanaf donderdag een drietal activiteiten georganiseerd. Het begon donderdag met de lezing Blindheid en Slechtziendheid. De lezing stond in het licht van Wereldzichtdag. Gisteren en vandaag heeft de NSBS bezoeken gebracht aan de binnenstad om na te gaan in hoeverre winkels toegankelijk zijn voor personen met een visuele beperking. Vandaag, Wereldwitte Stokkendag, heeft de organisatie voor de VCB-bank aan de waterkant een interactie gehad met de gemeenschap waarbij ook demonstraties met de witte stok zijn gegeven. Ook is door de doelgroep een bezoek gebracht aan de centrale markt. NSBS-directeur Natasja Hanenberg-Aghart roept de gemeenschap op om rekening te houden met blinden, met name in het verkeer. Wereldwijd wordt gevierd en we staan dan stil bij de witte stok als symbool voor blindheid en slechtziendheid. Als de gemeenschap iemand ziet met een witte stok met één of meerdere rode bandjes, dat betekent dat die persoon een visuele beperking heeft, dus blind of slechtziend is. De lezing Blindheid en Slechtziendheid, een samenwerking tussen de NSBS en het Eye Center van het AZP, was voornamelijk gericht op de oorzaken, statistieken en het voorkomen van blindheid en slechtziendheid. Suikerziekte en glaucoom behoren tot de grootste oorzaken voor blindheid en slechtziendheid, zegt de oogarts Bikki van het Suriname Eye Center. Binnenweefsel is heel lastig. Als je een sneetje hebt van je huid, nou, dat geneest dat wel zelf. Als het niet diep genoeg is, zonder litteken, niemand merkt het. Schade aan zenuwen, is je hand dieper gesneden, is een zenuw doorheen, geneest dat heel moeilijk, dat helemaal niet. Precies zo in het oog heb je een zenuwlaag, het geellaagje. Als dat aangedaan is, ziet u dat zien wij, dat herstel heel weinig, dat niet heel is. Glaucoom, je kunt zich voorstellen, oog is een bal. Als de druk daar toeneemt, krijg je dus compressie van alle structuren daar. Zo ook de zenuwlaag, waardoor dit leidt tot afzerring van je zenuwlaag. Eenmaal afgestorven zenuwlaag komt niet terug. We kunnen u wel behandelen voor de oogbaldrukken, als die te hoog zijn, om die druk omlaag te krijgen. Maar dit lijkt slechts als vertraging van het proces, geen verbetering. Onlangs is ook onderzoek gedaan naar blindheid en slechtziendheid in Suriname. Volgens de oogarts Gerald Pawiro-Reggio gaat het om een zogeheten Rapid Assessment of Avoidable Blindness, oftewel RAAP, een kort landelijk onderzoek naar de oorzaken van vermijdbare blindheid. Het onderzoek is gedaan onder 50-plussers, omdat problemen aan het oog het meest voorkomen onder deze groep. Gebleken is dat bijkans 2% van de bevolking leidt aan blindheid of slechtziendheid. Er onderscheiden in ernstig slechtzien en matig slechtzien. Wat het blindheidstukje betreft, komen we dus uit op 1,9% van de bevolking boven de 50 jaar is blind. 1,1% is ernstig slechtziend, SVI staat voor Severe Visual Impairment, en matig slechtziend 5,6%. Dat zijn harde cijfers in Suriname. En dan, wat zijn de oorzaken van blindheid en slechtziend? En dan komen we op het volgende. 54% van de onderzochte mensen is blind ten gevolge van onbehandeld cataract. Dat is nog verontrustend en erg hoog. En het tweede wat ons zorgen baart, dat is glaucoom. Aldus Gerald Pawiro-Reggio, oogarts bij de Suriname Eye Center van het AZP. Hij verzorgde donderdag een lezing voor de Nationale Stichting voor Blinden en Slechtzienden in verband met de Wereldzichtdag.